Zo voeg je een overlappende afbeelding of clipart toe in DrawPad. Klik op clipart op de werkbalk. Start. Blader door de clipart totdat je de clipart vindt die je wilt downloaden. Klik dan op downloaden. Clipart wordt toegevoegd aan je tekening. Om je eigen afbeelding toe te voegen, klik je op afbeelding toevoegen op het tabblad Start. Kijk verder voor meer informatie over het toevoegen van afbeeldingen of cliparts. De NCH Clipart bibliotheek is toegankelijk via de werkbalk Start of door voeg clipart in te selecteren in het menu bestand. De clipart browser is verdeeld door 3 secties: categoriemappen, clipart en voorbeeld. Selecteer een map en klik op een afbeelding om deze te bekijken in het voorbeeldvenster. Als je de gewenste afbeelding hebt gevonden, klik je op het downloaden. De afbeelding wordt op je canvas geplaatst. Wanneer de afbeelding is geselecteerd, kun je het formaat aanpassen, roteren en verplaatsen op het canvas. Voeg een van je afbeeldingen in door te klikken op de knop voeg afbeelding toe. Houd de beeldverhouding van de afbeelding bij het wijzigen van het formaat door te klikken op vergrendel beeldverhouding. Ga voor meer DrawPad tutorials naar het adres in de beschrijving.